Nou, de eerste indruk is dat het een heel productief bezoek is. We zijn vanmorgen bij de gouverneur geweest, door de gouverneur ontvangen. We zijn zojuist in gesprek geweest met de minister-president en de minister van Koninkrijksrelaties. En dat was een zeer plezierige en constructieve gedachtenwisseling. Zeker, bij onze leden speelt natuurlijk een aantal zaken in onze commissies Corel, maar ook in onze commissie Defensie, zoals de hele geopolitieke ontwikkeling, de relatie binnen het Koninkrijk tussen de landen, de economische situatie in Aruba, die op dit moment overigens heel goed is, ook hebben we geleerd. Dat zijn zo wat uitdagingen die je in de relatie vindt en die we ook in de wereld van vandaag zien. Zeker, de relatie is natuurlijk heel goed. En in de toekomst zal die ook zeker goed blijven. Daarom zijn we hier ook vandaag om te investeren in die relatie. Want in deze dagen en deze turbulente geopolitieke tijden is een hele goede relatie tussen de landen in het Koninkrijk van heel groot belang. Nou ja, ik ben er toch van onder indruk dat de mensen hier op Aruba toch enorm met de toekomst bezig zijn. Dat ze het verleden kennen, maar dat ze heel erg bezig zijn hoe ze hun eiland nog mooier kunnen maken en hoe ze hun economie nog succesvoller kunnen maken. Dus we hebben allemaal kunnen genieten van de enorme opbloei van het toerisme hier. We hebben dat allemaal kunnen zien. Ik denk dat er heel veel dingen zijn waar Aruba en Nederland de komende jaren kunnen samenwerken. Ik denk bijvoorbeeld aan landbouw, echt de high-tech landbouw. Het is natuurlijk een heel droog eiland. Dus je hebt het natuurlijk over niet grondgebonden landbouw. Ik denk dat dat een terrein is waar we bijvoorbeeld heel veel zouden kunnen samenwerken. Nou ja, ik denk dat we heel veel van elkaar kunnen leren. Nederland kan ook heel veel leren van Aruba natuurlijk. Hè? Aruba is echt een powerhouse geworden op het gebied van toerisme. Ik denk dat de wereld, maar zeker ook Nederland, heel veel kan leren hoe je dat toerisme op een zinvolle manier in goede banen kan leiden. Dat je er ook voor kan zorgen dat niet alleen de uitbaters van hotels er beter van worden, maar de hele brede samenleving. En dat vind ik natuurlijk heel interessant, dat iedereen profiteert van die opbloei van de toerismesector. Niet alleen de mensen die er werken, maar de hele samenleving. Nou ja, dat zijn natuurlijk prachtige manieren. Ik denk dat er heel veel velden zijn waar we kunnen samenwerken. Toerisme is er daar één van. Maar ja, wat we natuurlijk heel erg zien is dat heel veel jeugd van Aruba naar Nederland trekt. Die mensen zijn van harte welkom, het zijn goed opgeleide mensen, het zijn ook harde werkers. Zo staan de Arubanen bij ons bekend. Ja, het heeft voor Aruba natuurlijk wel een negatieve zijde, namelijk dat een gedeelte van je jeugd, en zeker de goed opgeleide jeugd, vertrekt naar elders. Dat is ook wel heel pijnlijk om te zien. Nós recebi de uma forma hopi ameno ave durante a reunião que nós acaba de receber o presidente na de Eerste e Tweede Kamer de Holanda. Met de sinti de geval hopi interesse na banda passar também no momento aqui como gabinete entrante e prioridade não com nós tawak para local com a relação com Holanda e mais claro nós também a tresidilante. Durante a conversação, Kiko para nós, no momento, é de suma importância. Bonito de essa aqui tá, sim, nós aqui é assim, o accento tá guarda por nem arriba com outro, nós por já dona mesmo invulling na local kota é samenwerking dingreino e seguro me daquele que nós laga atrás mensagem bom claro que para hopi anya acaba nós tá põe prioridade seguro em caso aqui agora que não foi gabinete como gabinete entrante arriba dona melhor relação de como nós por trabalhar com outro. Dus reunião hopi ameno e me da não seguir com visita durante o dia rondom nos isla qual também a tarde me lo tá acompanhando na onde nós colamos na Aruba. Dus sumamente contento de com essa que vai. Para nós é um momento muito importante, porque o botim é voorzitter dessa Kamer, Sr. Bruin, e botim também é voorzitter da Tweede Kamer, Sr. Bosma, e ambos naturalmente dirigem o parlamento na de Eerste e Tweede Kamer, que é sumamente importante para a Holanda, logicamente, mas para a relação de reino também. E agora nós temos a oportunidade para compartilhar com a visão de nosso governo, onde nós queremos Aruba. E dessa aí nós temos um rol muito importante para a Holanda também, de nossa relação, para o qual trata a visão para criar valor agregado de uma posição win-win, caminho com Holanda também tem benefício na relação mirando e visão com Aruba tem, no qual o Instituto Holandês mesmo coisas que nós acabamos de brincar para Schiphol, que é da Aruba, do passado nós temos Kallenbeck Aruba, nós temos Philips Aruba, nós temos Scheepvaartschool Rotterdam Aruba, nós temos Rietveld Academie Aruba, nós temos TNO Aruba. Nesse momento aqui nós temos a oportunidade de trocar também a terreno de agricultura, outros simão. Nós também temos Wageningen Aruba,
e pro me empenho nang para começar a criar a trove e oportunidade nang de win-win entre Aruba com Holanda. No momento que o instituto nang grande, meneer Wageningen, que também aportar e tem uitstralingseffect na Holanda e nós queremos que sei nós também logra também com mais instituto e empresa na holandês lohaia interesse em Aruba. Banda de sei politicamente é hecho que tem governo novo que quer melhorar e quer invertir em relação de reino, também cria uma estabilidade também em relação entre Aruba e Holanda, que por abrir oportunidade nova. Nos explica também para o qual trata o Rijkswet, que hecho que o governo novo acaba sendo luna, nos entregar todo o documento que nós precisamos entregar para o mês de maio e nós temos esperança também que o Holanda tenha em conta que tem um governo novo e que qualquer fecha que tem, na qual não atende a mês, não tem tanto de ver somente que é hecho que tem certa tardança no passado, mas tem de ver também que é tempo para nós por cambiar a tardança nem todo o cortico que nós temos apenas luna de governação. Também nos explica hopi coisas e todo tem hopi sentimento positivo, me por sentir de ambos voorzitter de Eerste e Tweede Kamer.